moeten wel echt afscheid nemen van deze auto. Want niet alleen dat hij in de weg staat, kost het ons ook nog eens geld. Want we betalen gewoon verzekering, wegenbelasting. Dus er zijn allemaal nadelen waarom deze auto weg moet. Ja, niet alleen daarom, maar we hebben ook nog 4, 5 andere auto's ook tegelijk, hè? Dus ja, dat stapelt de kosten erg snel. Maar goed, deze auto, voordat hij eigenlijk verkocht wordt aan een nieuwe eigenaar, willen we hem eigenlijk in orde maken. Niet dat hij dat dan niet is, want we hebben hoeveel kilometer aan gereden met die auto? Meer dan 3.500 kilometer. En hij heeft ons niet één keer in de steek gelaten, niet één keer een hikkie gegeven. Gewoon helemaal goed. En dat voor onze quick fix, hè, van de DSG. Ongelooflijk. Ja, waar sommige mensen niet over uitkwamen, hebben wij gewoon eigenlijk als mensen die er geen verstand van hebben, hebben we het gewoon gefixt. Ja. Terwijl ze waren daar, waren ze een automaatspecialist, toch? Ja, klopt. 2 keer de Megatronic vervangen en allebei de keren hebben ze gewoon een fouten gemonteerd of eentje die niet in orde was. Of ik heb geen idee hoe je dat voor elkaar krijgt als versnellingsbakspecialist. Dat is een bedrijf waar ik dus nooit heen ga dus. Maar goed, deze auto die heeft nog een paar punten die wel echt een beetje liefde nodig hebben. Want Ja, zoals nu ook best wel warm buiten is, merkten we dat de airco niet optimaal koud meer wordt. Een goed werkende airco wordt naar mijn weten tussen de 11 en 13 graden of zo, toch? Koelend. Nou, deze wordt dat niet. Hij koelt wel een beetje, maar hij wordt niet helemaal koud. Dus we gaan hem laten afvullen, dat de airco weer koud wordt. We gaan hem uitlezen op foutcodes, want hij moet gewoon helemaal goed zijn. We willen niet, we hebben geen motormanagementlampje aanstaan, maar we willen ook niet dat er iets fout gaat in de toekomst. Dus we gaan hem nog even met jullie erbij uitlezen. Ook moeten we nog een spoiler terug monteren, want ja, dat is ook een apart verhaal. Ik weet niet, volgen jullie ons op Instagram? Zo niet, doe ons even volgen. We hebben een linkje in de beschrijving geplaatst. Maar dat is een verhaal apart. Ja, want ik kwam bij de auto op een ochtend. Ik zag dat die spoiler een beetje scheef zat. Nou, ik denk ik ga een beetje kijken. En inderdaad, de rechterzijde van de spoiler hing gewoon helemaal los. En om natuurlijk de spoiler niet kwijt te raken, trek ik hem gewoon met één ruk gewoon los. En tot mijn verbazing zat hij vast met Kit, wat je eigenlijk voor in je huis gebruikt. Ja, Of zo'n montagekit-achtig siliconen kit. Zometeen kunnen jullie de resten zien op de auto, want die zitten er nog op. We gaan jullie dat even laten zien zo, want we zijn bijna bij de wasboxen. Want ja, deze auto is zo super vies. En als je mooie foto's van zo'n auto wilt maken, dat kan je natuurlijk niet vies aanbieden. Ik vind het zo'n fijne auto. Hij stuurt zo licht. Mijn vrouw kan er makkelijk mee rijden. Het is gewoon echt een hele chille auto om mee te rijden. Pano werkt. Alles doet het eigenlijk. Geen defecten op de airco na. Die wordt straks gevuld. Daar hebben we een afspraak voor. Ik denk, als we de juiste prijzen voor vragen, is hij zo weg. Ja, het speel van Jordito Company, dat is echt top gewoon. Je hoeft het niet eens meer aan te raken of te borstelen. Het wordt gewoon schoon. 30 seconden intrekken of zo was het toch? Of een minuutje? En dan nu het leukst, dat is natuurlijk het droogrijden van de auto. Ik denk dat jullie me even van buiten willen horen, nog voor de laatste keer, toch? Nou, dan gaan we. Heeft het ding launch control eigenlijk? Nee. Nee? Ja, dus we zijn nu aan het testen voor jullie. Dan weten in ieder geval dat hij gewoon goed is. Nou, zoals jullie kunnen zien zijn we weer terug in de werkplaats. En voordat we gaan beginnen met de achterspoiler terug te zetten, gaan we eerst de auto uitlezen. Ja Daan, nou weten we het wel. Nou weet het wel. Hij klinkt goed. Ja, ook de uitlaat is dus niet standaard. Als allereerste willen wij de sponsor van de aflevering bedanken, dat is Carly Connected Car. Om natuurlijk de auto in een zo goed mogelijke conditie weer door te geven naar een nieuwe eigenaar, gaan we natuurlijk Carly gebruiken om de motormanagement even uit te lezen. En natuurlijk de functies die wij hebben ingeleerd met Carly weer ongedaan te maken. Want ja, er zijn gewoon bepaalde functies die wij hebben aangezet. Dat wil niet zeggen dat de nieuwe eigenaar die ook wil. Het werkt super makkelijk. Je zoekt je OBD-poort. je plugt hem in. Je pakt je telefoon. Je opent de app. Zet contact aan. Je zoekt naar je voertuig. En zoals je kan zien hebben we al heel veel auto's hiervoor gebruikt. De laatste keer dat we waren ingelogd stond hij op 201.000. Dus zelfs dat kan je zien, hè? Nou, nu die eigenlijk al je voertuig heeft gevonden, kunnen we op connect klikken. Dan gaat hij verbinden. Zo simpel is het, jongens. Dan gaat hij eigenlijk door alle ECU's heen. Zoals je ook kan zien. Nou, dan gaan we even naar diagnose. Hij heeft in de airconditioning heeft hij wat gevonden. Zoals ik al verwachtte, zijn de gassen laag in de airco, dus die worden straks gevuld. Dat is eigenlijk, hij geeft gewoon daar een fout op. Daarom koelt hij ook niet goed. Qua motorstoring hebben we helemaal niks. Dus dat is top.
Airco-storing hebben we. Dus we hebben een CAN-busstoring, dat komt door onze radio, want hij zegt control module incorrectly coded. Ja, die mist hij gewoon. Ja. En navigation with CD-ROM, maar dat is een aftermarket radio. Ja, dat zijn fouten die je eigenlijk niet eruit kan halen tenzij je je radio vervangt. En ja, voor de rest is eigenlijk alles helemaal goed. Dus niks schrikbarends eigenlijk. We gaan nu naar coding, want we hebben, zoals jullie weten, hebben we een paar dingen aangepast in de auto. Dat we bijvoorbeeld de gordelmelding, dat je gewoon automatisch je gordel om moet doen, krijg je een melding van hebben we uitgezet. Want wij gaan vaak fitnessen. Dan leggen we gewoon onze sporttas hier op deze stoel, hier naast ons, op de passagiersstoel. En ja, dan gaat hij gewoon piepen. Dus dat vonden we best wel irritant. Dan ga je naar coding, dan kijkt hij even welke ECU's er mogelijk zijn. Ook kan ik me herinneren dat wij iets met corner light hebben aangezet, toch aan de voorkant. Ja. Dus dat we met sturen, dat onze lichten aangingen. Ja. Dat gaan we ook uitzetten. Op de website van Carly kan je je auto even invoeren en dan kan je precies zien welke coderingen mogelijk zijn voor jouw voertuig. Druk op de link in de beschrijving, dan ga je automatisch naar de website van Carly en gebruik ook onze kortingscode om uit te checken. Krijg je een extra leuke korting, waardoor het alleen maar nog betaalbaarder wordt voor jou. Super nice, toch? Zoals je kan zien is hij dus ingelogd in 2 ECU's. En het mooie is dus, hij slaat ten alle tijden hij maakt een backup eigenlijk van hoe die nu staat. Dus je kan ten alle tijden weer terug mocht er wat fout gaan met coderen. De ZE ECU, die hebben we nodig denk ik. Read from car. Daar kan je dus de cornering lights doen, daytime running lights, high beam, interior lights, locking, etc. Want wat we ook hebben aangezet is volgens mij dat we bij het wegrijden automatisch de deuren dicht willen hebben. Maar dat laten we wel zo, denk ik. Want dat is ook wel fijn voor de volgende. Maar dat de gordelmelding in ieder geval wel weer aanstaat, is ook wel weer veilig voor de ander, denk ik. Wat zijn wij toch goed bezig, hè, voor de anderen. Mooie is dus ook, als jij een auto hebt gekocht van iemand anders en je bent in bezit van Carly, kan je ook gewoon weer die auto die iemand anders heeft gepersonaliseerd en niet heeft teruggezet, kan je zelf terugzetten naar fabrieks of naar precies hoe jij hem wilt. Oké, code to car. Oké. Daarnaast kun je met Carly ook nog een kilometerstandcheck doen en dan weet je eigenlijk zeker dat er niet gefraudeerd is of niet gesjoemeld is met de tellerstand. En ja, hij gaat dan door al de computers heen om te controleren of daar dus al die kilometerstanden in kloppen. Zo niet, zal hij in die rapport dus aangeven dat er iets mis is. Nu we eigenlijk weten dat onze auto in super goede staat is, dus geen motorproblemen heeft en natuurlijk weer hersteld hebben naar originele codingen, kunnen we de auto weer met een gerust hart weer doorverkopen. Wil je nou zelf ook je Carly aanschaffen? Klik de link in de beschrijving, maak gebruik van de kortingscode en ja, je bespaart gewoon jezelf onwijs veel garagekosten. Alright, we zijn nog een beetje aan het twijfelen over welke spoiler we erop gaan zetten. Kijk, het wordt allemaal top, hè? Want we hebben dus een Oetinger spoiler, hebben we ons laten vertellen. Is een nepper, hè? Het is geen echte. Ik zie nergens ook Oetinger staan. Maar we hebben bij de aanschaf van de auto dus ook de originele spoiler. Ja, en bijna. deze is echt wel een stuk knapper, hoor. En die Het nadeel daarvan is dat je die plaklesten dus allemaal ziet. En ik weet niet waarom dit mat zwart is en dit glanszwart. Ik denk dat we dit ook even glans moeten maken. En We hebben glanszwart als wrap, hè? ja, maar we kunnen hem ook gewoon spuiten. En ook dit, kijk, dit is ook beschadigd. Dus ik denk dat het mooi is als we dit deel zo afplakken en dan spuiten. Zelf met de hand? Ja? Ik denk dat we dan al een heel eind zijn. Nou, ben ik net klaar met schuren. Belt Daniel mij. Stop maar met schuren. Verfleverancier. Die heeft op het moment geen 2K spuitbus op voorraad. Waarmee wij wilden spuiten. Dus hij is wrapmateriaal gaan halen. En wij met ons goed gedrag net zonder camera erbij. De auto volledig afgeplakt. Check dit. Ja, inmiddels is Daniel dus ook terug. Hij heeft wrapmateriaal in huis gehaald, dus had wel geluk. Alleen ja, dit wordt natuurlijk nog een stuk mooier, denk ik. Als het straks allemaal gewrapt is. Even een nieuwe plan van aanpak. Want ja, helaas hebben we sommige dingen niet in de hand. Ik denk dat dit een stukje mooier wordt ook. Hoeveel was je kwijt voor wrapmateriaal? 60 euro. En hoe groot is dat stuk? 1 bij 1,5. Hoeveel? 1 bij 1,5. Zo. Ze hebben wel de hoofdprijs gevraagd, hè? Zo, eventjes recht in het midden leggen. Ja, kan? Plakt als een mal op het raam. Dat is geen grap.
een stukje verder. Oké, die komt er wel uit. Eén ding is zeker, het plakt goed hè? Ja, vooral op het glas. Zo. Ja, echt. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Gaan we gewoon voor de helft doen eerst? Ja, ik dacht gewoon de ene helft er gewoon opleggen. Squeegee hier. En dan de andere helft. Wat jij wil. Dat is waar ik aan dacht. Kunnen we doen. Kleine stukjes makkelijker, hè? Ja, dit gaat wel even goed. Het dak was nog een beetje eng. Hier was wel spannend. Want dat ging eigenlijk een beetje niet goed. En op een gegeven moment ging het eigenlijk heel goed. Dit hebben we gewoon even met de hand afgesneden. Maar dit gaan we wel even inleggen met knifeless tape. Dat is dit spul. En dat gaan we doen zodat we straks niet met een mesje over de spoiler heen gaan. Want dit wordt namelijk zichtbaar. En waar we net daarop hebben afgesneden, dat ga je natuurlijk niet zien. Want ja, de spoiler dekt het af. Dus we gaan Zullen we niet eerst even de spoiler op de auto plakken en dan preppen? En dus je moet hem zo maar zo doen. Ja? Ik denk het. 3, 2, 1. Plakt als een neet, hè? Nu mis ik eigenlijk gewoon een wrap handschoen, weet je wel? Ja, inderdaad. Met de multifacial doek. Ik weet niet of het heel duidelijk is, maar de bedoeling van knifeless is dus als volgt. Dat je nu het visdraadje doorheen trekt en dat de snee maakt in plaats van je mes. En dan hoef je dus niet op je lak te snijden. Is dit niet satisfying? Niet alleen satisfying, Maar ook hartstikke praktisch. dat is. Ja, dit is top-uitvinding. Nu even dat stukje terugtrekken. Let op, hij bestaat altijd uit 2 delen. Dus dat je ze allebei mee terugneemt. Alsof je een professioneel wrapper bent, hè? Nou ja, de vorige keer heb ik dus die BMW gedaan, weten jullie dat nog? Dan heb ik zoveel met dit spul gewerkt, dat ik inmiddels wel weet hoe het werkt, zeg maar. Nice. Look at the sharp edges, baby. Ik ben even voorlopig even helemaal klaar met wrappen. Maar het is gelukt. Het zit erop. De spoiler is gemonteerd. De originele spoiler is terug. Ja, echt veel beter dan die Oetinger die erop zat. En een rare V in. Die, De W. de W. Maar ook gewoon qua afwerking. Kijk eens, gewoon. Nee. Hey, goedemorgen. Ik ben even onderzoek aan het doen naar hoeveel koudmiddel er in Polo GTI moet. Heb jij enig idee? Ik heb geen idee, maar hij knettert wel lekker, hè? Heb je gas met dat ding? Dit ding rijdt zo lekker, hè? Ik heb wel. gisteren gewoon al in mijn gedachten het ding een beetje afgesloten van het is klaar. En ja, we gaan gewoon afscheid van nemen. Het voelt gewoon goed. Zoals je ziet staan we aan een professional apparaat. Dat heet de Act Twin. Overal waar Twin op staat moet gewoon perfect zijn, moet gewoon goed zijn. We gaan hem uiteraard eerst vacuümeren voordat we hem gaan vullen. Dat is een soort van beveiliging, maar je gaat niet ergens gassen instoppen of koudmiddel instoppen als het dan toch niet vasthoudt. Dus eerst gaan ze hem 5 minuten vacuümeren en dan gaan ze hem vullen. Het is nu tijd voor koffie. En hier is je antwoord trouwens, hè? Hoeveel koudmiddel erin moet. Ja, ik zit al te googlen, maar ja, het staat daar gewoon. Ongeveer 10 minuten verder hebben we al een werkende airco. En we krijgen hier dan ook de volledige service, want hij heeft iets in onze roosters gespoten waardoor eigenlijk ja, er frisse lucht uit de airco komt in plaats van dat oude zweetlucht wat je normaal gesproken hebt. Hij hield gewoon de vacuüm vast, heeft hem daarna afgevuld. En het is nou tijd om te genieten van de auto met koude lucht. Oh nee, trouwens, de nieuwe eigenaar gaat straks genieten. Want ja, ik heb eigenlijk al die tijd gewoon zonder airco gereden. Nu dus de airco goed is, is het ook het laatste ritje die Daniel nu in de auto rijdt. Hij rijdt namelijk voor mij en ja, we zijn onderweg naar SNN Auto's omdat daar de auto te koop komt staan. Oh, we worden ingehaald door een dikke Taycan. Mooie
mooi ding hoor. De auto komt daar te koop te staan, dus mocht je interesse hebben in die auto, dan kan je via hun de auto bezichtigen en eventueel kopen. We staan hier in Amstelveen bij SNN Auto's en we laten de Polo GTI hier achter, want ze gaan hem hier voor ons verkopen. Jello, kom er even bij. Ja, wij willen natuurlijk niet alle aandacht hebben vanwege die Polo, omdat ze willen allemaal met ons in contact. Maar wil je dan de auto kopen, dat kan hier bij Jel. En hij gaat het helemaal voor je rondmaken. Ik hoop gewoon iemand blij te maken met die auto. Hoe kunnen ze het best contact met jullie opnemen? Marktplaats, bellen, maakt niet uit. We zijn altijd bereikbaar. Vast zal ik ook een linkje hieronder doen in de beschrijving. Dus mocht je interesse hebben in de Polo, we zetten hem voor een schappelijke prijs online, toch? Laagste prijsgarantie van Nederland met deze opties en kilometerstand. Ja, je hoort het. Ze hebben hier verstand van. Dus mocht je de auto willen, koop hem hier en dan zijn wij ook weer geholpen. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te abonneren en te liken. En laat even in de reacties weten wat jij van deze aflevering vond. En dan zien we jullie bij de volgende. Ciao.